De tip van deze week. 2 tips voor een hoge wandelschoen. Een hoge wandelschoen gebruik je het liefste in de bergen of als je zwakkere enkels hebt en ze extra ondersteuning wil geven. Bart, hoe strik ik mijn hoge wandelschoen? Je hoge wandelschoen strik je door het onderste gedeelte goed aan te trekken. Dan maak je een lus van de veters, 2 keer omheen. Trek je aan en dan pas maak je het bovenste gedeelte vast. Het voordeel is dat het onderste gedeelte nu goed strak zit, terwijl het bovenste gedeelte nog kan bewegen en dus een goede afwikkeling heeft.